De afgelopen tijd was het mooi weer en ook vakantietijd. Dus daarom zijn veel mensen, veel klanten meewezen vliegen met de Cessna. En daar gaat deze video over. Ik ben Rudy, ik heb een keukenwinkel in Arnhem-Muiden, dat is in Zeeland. En daar verkoop ik mijn Italiaanse designkeukens. Maar naast keukens hou ik me ook met meer dingen bezig, zoals sportvliegen en natuurlijk ook koken in mijn mooie keukens. Welkom in mijn wereld. Zeeland is een hele mooie provincie om overheen te vliegen en dat heb ik al vaker op video laten zien. En ja, daar blijf ik eigenlijk wel enthousiast over, maar verandering van spijs doet eten. Het is daarom heel leuk om ook eens ergens anders heen te gaan als Zeeland, al is wat mij betreft de reis het doel en niet de bestemming. Het vliegen is hartstikke leuk aan zich en het is ook heel leuk om te delen met mijn relaties en klanten. En het is ook veel gezelliger dan als alleen een rondje. Ik was eigenlijk van plan om tijdens de zomervakantie naar Sion in Zwitserland te vliegen. De twee vrienden die mee zouden gaan, konden allebei op het laatste moment niet. En alleen vliegen vind ik nogal ongezellig, want dan sta je moederziel alleen in Zwitserland. Dus dat zag ik eigenlijk helemaal niet zitten. Dus verschillende keren toch maar een rondje rond de kerk gedaan. En gelukkig vinden klanten dat ook wel heel leuk. Maar gisteren tenminste werd er nog een bos bloemen bezorgd van een klant. Die was meewezen vliegen boven Zeeland. Dus mensen vinden het echt wel leuk. Maar gelukkig ben ik de afgelopen weken ook een paar keer naar Engeland gevlogen met Alfa Brava Mike. Maar ook bij mijn vorige vliegtuig in november ervoor deed ik dat ook echt wel best vaak. Sommige passagiers vinden het een beetje eng boven de Noordzee vliegen. En met name ook omdat ik rechtstreeks vlieg. Dus ik ga niet eerst helemaal naar Calais langs de kust en dan pas oversteken. Maar ik ga gewoon rechtstreeks vanaf hier Arnhem-Muiden naar Dover. Maar ja, dat zit tussen je oren dat dat eng moet zijn. Want dat vliegtuig merkt natuurlijk niks van of die nou boven water of boven land vliegt. En de route die je dan pakt vanaf Arnhem-Muiden naar Dover, ja, zo heel heel ver zit je niet van land af. En trouwens, je doet je reddingsvesten om en ik vind het eigenlijk wel een aanvaardbaar risico. Sinds de Brexit is het wel een wat meer gedoe om naar Engeland te vliegen. Dus je moet een GAR regelen, dat is een General Aviation Report. Dus dan weet de Engelse overheid dus wie er komt, wat paspoortgegevens zijn enzovoort. En andersom, Gendek, dus waar het nou voor staat weet ik ook niet meer precies uit mijn hoofd. Maar dat is dan weer voor de Europese overheid die ook weer wil weten wat er heen en weer gaat naar Engeland. Dus met name paspoortgegevens en tijden, alles willen ze weten. En de effecten daarvan zijn dus dat ik van mijn passagiers van tevoren mijn paspoort gegeven moet hebben. En dat je ontvangstcomité klaar staat. Dus bijna 100% kans dat als je in Engeland komt of als je terugkomt in Nederland of als je weggaat in Nederland, dat er iemand staat van de Marseille. En soms is het wel eens een man of zes. Dus het kost wel een hoop overheidsgeld, dat Brexit gedoe. Dan kan je natuurlijk jezelf afvragen, waarom gaan jullie elke keer naar Engeland? Nou, ik ga ook wel eens naar Duitsland of België, maar Engeland is, vind ik dan, leuker. Je vliegt gewoon een poos over het water en zo saai is het helemaal niet. Van boven water zie je van alles, boten, van alles. Enfin, jullie zien het wel op het videootje. Maar ja, het is ook wel heel leuk als je dan, nadat je een half uur boven water of 40 minuten boven water hebt gevlogen, opeens de White Cliffs van Dover uit het water omhoog ziet komen. En de White Cliffs of Dover is dan net even wat meer spectaculair, vind ik, dan als je naar Duitsland vliegt. Want qua landschap ziet er toch een klein beetje vergelijkbaar met Nederland uit. En ja, dat vind ik gewoon persoonlijk leuk. Thuis vind ik het wel leuk, nog niet tijdens vliegen natuurlijk, om af en toe een Spitfire biertje te drinken. En dat verkopen ze hier niet bij de Albert Heijn of bij de Jumbo, maar wel bij de Sainsbury's, de Tesco en de Waitrose. Dus daarom moet ik af en toe even naar Engeland om een biertje te halen. Dus ik voer alcohol in vanuit Engeland, maar dat mag natuurlijk. En als het maar niet te veel is, want anders komt een vliegtuig niet omhoog. En ja, dat vind ik dan wel een leuk excuus om even het vliegtuig te pakken. Na Spitfire bier heb je natuurlijk ook Spitfire vliegtuigen. En heel af en toe komt de meneer van de Jumbo hier, tenminste zijn vliegtuig dan, op Arnhem-Muiden langs met zijn Spitfire. Maar in Engeland heb je nog veel meer kans om zijn ding in het echt te zien. En deze keer kwam ik hem dus ook tegen op Headcorn. Echt wel een hele leuke ervaring. En naast zo'n Spitfire hebben ze op Headcorn veel meer bijzondere vliegtuigen. En wat dat betreft, ja, in Engeland houden ze wel meer van oude Sunny, zeg maar. In Engeland zijn ze natuurlijk wat minder strikt in de regels als hier in Nederland. En dat is denk ik een van de grootste redenen ook waarom ze die Brexit hebben bedacht.
Dus ook qua luchtvaart kan er gewoon veel meer, minder gedoe. Zo is er op Headcon bijvoorbeeld een bedrijf wat winkelwalking doet met klanten. En dat gaat dan gewoon gebeuren tijdens de openingsuren van een vliegveld. Dus vliegtuigen komen gewoon binnen om te landen. Natuurlijk, het is PPR, ze moeten van tevoren al even bellen dat ze eraan komen, maar het gebeurt toch. En tijdens dat starten landen is er gewoon een soort show met de wingwalkers. Ja, echt bijna op de baan, echt heel dichtbij. En ja, in Nederland zou dat echt niet kunnen. Dan moet je vergunningen enzovoort hebben. En daar gebeurt het gewoon tijdens de gewone openingsuren van het vliegveld. Echt. Ze gaan er echt wel heel relaxed met regels om. En dat is altijd anders dan hier in Nederland. Maar om te zien is het wel leuk. Daarnaast heb ik in Engeland ook vrienden wonen. Joanna en een man. En die woonden op een half uurtje rijden vanaf Headcon, hartstikke dichtbij. Dus ja, dat is ook wel een leuk excuus om even in Engeland te vliegen. Dus even thee drinken bij hun. En met het vliegtuig is dat makkelijk. En met de auto is dat toch een hoop gedoe. Nieuw is nu dat je op Headcon elektrische fietsen kan huren. Super handig natuurlijk, want anders moet je vouwfietsen meenemen aan boord. Mensen denken ook dat boven de Noordzee vliegen best wel saai is. Maar eigenlijk valt het reuze mee. Zo kom je veel schepen tegen, logisch, maar het is best wel een drukke route. Vrachtschepen, maar ook visschepen natuurlijk. Ook liggen er vaak nogal wat ankerliggers, zoals bij Westhinder. Deze keer telden er 50 stuks. Ook vlieg je in Engeland boven iets wat afwijkende landschap als bij ons. Het is natuurlijk wat minder plat als bij ons, maar ook hebben ze best wat leuke dingen die je tegenkomt. Je ziet bijvoorbeeld de Kentish Oosthuizen, waar de hop gedroogd wordt hier in Kent. Maar uiteraard is het ook echt hartstikke leuk om over de Canterbury Cathedral te vliegen. Als je naar Engeland vliegt, is het ook wel handig om op de terugweg even naar Lid te gaan. Want op Lid kun je accijnsvrij tanken. Logisch natuurlijk, want de peut die je tankt gebruik je buiten Engeland. Dus dat is tax-free. Maar niet iedereen denkt er zo over. Dus ook op Midden-Zeeland, als je hier tankt, moet je altijd accijns betalen. Al ga je dus naar Engeland toe. Ik heb pas gedaan, maar op Lid scheelt het toch gauw al 80 euro op je tank. Als je tankt ten opzichte van Headcon of Midden-Zeeland. Dus het is best wel de moeite. En Lid ligt toch op route. Naast Engeland ben ik natuurlijk wel naar meer plekken geweest met mijn vliegtuig afgelopen weken. Zo ging ik pas met klanten vliegen. Komt de buurman naar me toe. Wil je even wat naar Texel brengen? Parachutes. Nou, goh, leuk. En mijn klanten vonden het ook wel leuk. Dus even naar Texel gegaan om parachutes weg te brengen. Die parachutes die moesten onderhoud hebben. En dat doen ze op Texel. En op Texel lagen er dan weer wat parachutes klaar. Die moesten weer naar Midden-Zeeland terug, want die waren al klaar van onderhoud. Nou, Jopie en Kees zijn hier toevallig. Die zijn meewezen vliegen naar Texel, waar ik het over had. Wat vonden jullie ervan om te vliegen? Nou, het was een complete verrassing. Je belde ons de dag daarvoor op. Je zei, je gaat er nog een keer mee vliegen. Wat, vliegen? Ja, morgenochtend, 9 uur, dan gaan we naar Texel. Oh, Kees, we gaan morgen naar Texel. Ongelooflijk, tasje inpakken en weg. Ja. Het was geweldig. Hallo. En van alles wat, hè, over Rotterdam, de haven. Toen is het over Rotterdam, over de Maya, over de waterweg, de sluizen gezien. De kassen. En Westland. Westland. Ja, het was geweldig. Onderweg terug vanuit Texel had ik voor de tweede keer de afgelopen tijd een neermis met een drone. En dat vond ik echt wel niet leuk. Dus het irriteert me eigenlijk wel. Die dingen horen gewoon niet op 1300 voet te zitten. Ik heb wel een melding gemaakt toen op Amsterdam Info. Maar ja, daar kunnen ze eigenlijk ook niks mee doen. Alleen een melding maken dus. De drone heb ik niet op video, maar wel een passerend vliegtuig in Engeland. Ik zat op dat moment op London Info, maar die hebben geen radar, dus ik werd ook niet gewaarschuwd door ze. We zagen het vliegtuig pas toen hij eigenlijk vlak naast ons zat. Gelukkig met ruime afstand hoor, dus niks aan de hand. Maar ik laat het alleen maar even zien om aan te geven hoe snel het gaat. Mijn vliegtuig, de PH-ABM Alpha Bravo Mike, is van 1957. Dat is best wel lang geleden. En in dat jaar leefde Elvis Presley nog. En die staat hier dus op foto bij zo'n Cessna dat als ik heb. Het is niet dezelfde, maar wel hetzelfde type. Dan nog wat over Itz. Itz is een vriend van mij. Die ken ik al heel lang. Sinds dat ik een jaar of 12 ben ongeveer. En die ken ik omdat hij toen een restaurant had op vliegveld Midden-Zeeland. Hij zag elke keer een jongetje in het hek hangen bij het vliegveld om naar vliegtuigen te kijken. En op een gegeven moment zei hij van, goh, wil je helpen in de keuken om af te wassen? Dan gaan we daarna samen vliegen. Nou ja, dat moet je natuurlijk maar één keer zeggen.
tegen zo iemand als ik. Dus ja, dat werd gewoon heel vaak vliegen. En ja, inmiddels zijn de rollen omgedraaid, dus nou gaat iets met mij mee vliegen. Dus die is toevallig van de zomer ook mee geweest in Engeland. Een video over vliegen deze keer. Volgende keer weer wat anders. Ik wil een video over keukens weer maken. Moet even bedenken wat. Maar komt helemaal goed. Ik zou zeggen, volg het kanaal. En we zien elkaar weer.